Gemist, hè? Ja, zeker. Hij zit er nog aan. 1-0 voor België. Ja, maar dat is te vroeg gejuicht. Want pas na het graven de volgende week zullen we zien wat de echte stand is. En dan komt hij terug naar Nederlands-Limburg. U komt toch van Defensie? U zou toch raak moeten kunnen schieten? Ja, maar daar hebben we gelukkig ook hele goede geoefende militairen voor om dat te doen. En nee, hier heb ik geen grote successen gehaald tot nog toe. En ik moet zeggen, zelfs met mijn brilletje wat ik heb gekocht, vind ik het nog moeilijk om zo'n bulkje te zien. Maar des te knapper al diegenen die dat wel doen. Wat duiden de Bieleman eigenlijk? De rotzooi opnemen. Waarvan? Wat de tegenstander nog weglegt. Dat snap ik niet. De tegenstander, dat waren vroeger de protestanten. Ja? Dus die maken de barricades en die moet de Bieleman opnemen. Wat heb je in dat mandje zitten? In het mandje heb ik op een moment alleen stokbrood. De rest duvel erin als er gewoon uitrijden. En wat moet er dan nog bij komen? Boos, kies en in het feitje stof voor dan ijls. En voor wij missen dat allemaal? Nou, voor de jury. Die kunnen vragen of we nog het van willen afsnijden of we een klasje willen serveren. Dus er zit dadelijk ook geen in, hè? Ja, ja. En waar staat eten eigenlijk voor de shutters als ze moeten schieten? Dat is de traditie. Ja, eigenlijk wel. Vandaag in de optocht, in Seerte. We lopen de optocht en we zullen heel goed ons best doen voor ook nog een prijs weg te pikken. En ik denk als we een beetje met zit zal het wel lukken. En met Seerte zullen we heel goed ons best doen en hopen dat we de volgende week terug kunnen komen. Want je zit een hele ijsschutterie, maar je hebt eigenlijk nog nooit de hoofdprijs gehaald, hè? Nou, nooit is gelogen. In de 20 jaar hebben we een keer gehad en als ik me niet vergeet, in 49? 49 hebben we hem ook geschoten. Zit je kampioen geworden? Nou, toen hebben we het OLS gewonnen. Ja. En daarna niet meer, moet ik wel zeggen. Dus het werd wel een stiet. Het werd weer een stiet dat we hem nog eens hebben, ja. Wat moet jij vandaag doen als koningin? Als koningin aan de wedstrijden met over mooiste koningsparen en een optocht met lopen. Is het spannend? Jawel. Heb je erop geoefend? Ja, ik heb routine dus. Je hebt het al dukker gedaan. Ja. Hoeveelste keer? Dit is het tweede jaar achtereen, maar in totaal de derde keer. Wat moest u dadelijk doen bij de optocht? Het beurtje dragen. Is dat lastig? Een beetje. Wieso? Ja, de beurtje is een beetje zwaar. En toen moest je toch een paar kilometer met lopen, hè? Ja. Alle knuip dicht! Zit je er klaar voor? Hartstikke. En we gaan Gespannen? Gespannen? nou ja, een beetje wel, ja. Mocht doen het beste beentje voor zitten, ik bedoel, alles of niks. Zijn ze er klaar voor? We zijn er ganz klaar voor, ja. En we gaan ervoor, dat is zeker. Moet je ze nog inspecteren? Dat heb ik juist al gedaan en dat is allemaal klaar. Jongens zijn er goed. Komt prima in orde. Zijn ze scherp? Heel zeker. Op een goede manier.
wie die hand vanuit wordt zeggen. Maar ik word ik eerst krijg allemaal op. Waar let u precies op? Nou, ik let op de geuniformeerden die de oude exercitie doen. Dan zijn er ook andere juryleden die dus de geuniformeerden nieuwe exercitie doen. En er zijn natuurlijk de gildegroepen, ook weer met een aparte jury. Hoe is het niveau? Hoog. Alleen, we kunnen dus wel een onderscheid stellen tussen de Nederlanders en de Belgen. De Belgen telt de exercitie wat minder. Dan zijn schiet een stuk beter, hè? Ze schieten beter, ja, dat hebben ze bewezen, ja. De laatste jaren hebben ze steeds de OLS gewonnen, ja, klopt. Spitse straf. Het goed gegaan. De eerste shirt vind ik altijd het moeilijkste. Hè. Dan moet ik wil schans beginnen en goed concentreren. Maar als je eenmaal draait, dan gaat het meestal weer wat beter. Is het niet een verschrikkelijk gevoel als je eindelijk een misdaad gaat aan een hoes kent?
Ja, dat is eigenlijk wel een verschrikkelijk gevoel, wat ik het zo zeggen. Dat is erg vervelend voor degene die misdoet, dat is ook. Maar ja goed, dat gebeurt nu eenmaal en doordat anderen miszitten, wint er ene. En dan kan er maar één winnen, dus alle rest zit allemaal mis, behalve de winnaar. Wie is het weer om te scheten? Nou, het weet een beetje. En dat is vervelend. De puntjes staan dan niet stil. En dan moet je goed opletten. Dat de puntje niet uit de ring weeën. Als dat gebeurt, dan zit ze mis. Hè. Het is geluk, hè, de eerste 8 in. Ja, gelukkig wel. Ja, goed. We schieten niet slecht, maar proberen het zo lang mogelijk vol te houden. Maar ik weet het ook niet hoe lang dat gaat. Maar in ieder geval, we vechten ervoor, laten we maar zeggen. Wordt u gespannen? Nou, met ik zit al jaren met. Maar ik heb ook eens een keer misgeschoten ook, hè. Dus die ervaring heb ik ook gehad. Wie is dat? Ja, slecht, want toen moesten we terugkomen naar Zaterdag. In de tweede rondje schoot ik mis en dat viel me toch zwaar op mijn hart toen. Nou ja, ik ben al gedooier nu en vult nu toch eerder van mij af, denk ik. Kijken de mensen die je dan ook aan met een scheef gezicht? Helemaal niet, nee, want er werd direct nog een goede pot gedronken daarna. En die vangen die ook direct op, dat is het schoonste ervan. Ja. Wat was genoeg doen? Ik ga me toch weer zitten voor de tweede rondje. Geen pils nu? Nee, op het ogenblik niet, nee, daar wacht ik nog even met. Dus de tweede rondje, 8 jaar hebben we weer, dan ga ik er weer nog drinken met alle 6. Zit je tevreden? Ik ben zeer tevreden, we kunnen niet meer verwachten. Hè. 36 punten, maar we hebben het een beetje gehoopt en ons hoop is uitgekomen. Ja. En nu? Ja, nu gaan we weer gewoon op een gemakkelijk lesje bier drinken. En zorgen dat we niet de kop gek maken. Direct weer rustig beginnen aan de volgende run, want dat is weer een nieuwe run. Hè. Ieder bulkje is een wedstrijd op zich. Veel mensen denken dat het vanzelf gaat, maar dat gaat absoluut niet. Hier zit Buksmeister. Wie belangrijk is uw rol? Die doen het eerlijk al tegen die jongens verder niks. Wat zeg je tegen ze? Och, ik weet niet wat ik allemaal zeg. Een heleboel eerlijk al. Maar de jongens die doen het en stelt er misschien gerust, dat weet ik niet. In ieder geval is het zo dat ze vertrouwen hebben als ik er staan. En dat is eigenlijk het voornaamste. Ik heb gemist, joh. Wie kent het? Dat is een goeie. Wij straks, heb ze nog al eens gevraagd, hoe lukt dat aan? Goed zitten en ook een hele factor geluk. Ik zou niet weten wat ik fout gedaan heb in ieder geval. Maar dat was heel goed mis. Ik weet niet hoe dat ligt. Zit je er een werk een stuk van? Nee, dat denk ik niet. Dat denk ik niet. Ik doe niet dat ik dit al week met, maar ik geloof echt dat dat nog wel tegen kan. Hoe ging het shot precies, hè? Heb je het niet kunnen traceren? Nee, de Buksmeister wist het ook niet.
wel omhoog gegaan. Ja, dat is een mooi gegaan. Ja, maar wel net. De Euver. Nou, dat weet ik niet. Kan ook goed onderdoor. En nu? En nu? Nou, nu zitten die andere jongens, die zitten ze nog allemaal af. En dan gaan we even goed weer samen en drinken. En dan hebben we goed nog een fijn feest vandaag. En dan is het wel afgelopen voor u. Dan is het afgelopen voor ons. Hier is nog niet begonnen en je zit al aan het beer. Ja, we hoeven niet mee te zitten zelf. De vereniging wel, maar we hoeven niet mee te zitten, dus ik heb een pilsje gaan drinken. Hè. Dus. En wie gaat er vandaag winnen, denk je? Ja, ik hoop dat we het winnen, maar we zien wel. Iedereen kan het winnen die er nog in zitten. Hè. Ja, ik breng ze niet zo, ik heb ze thuis. De kop is eraf, hè? Ja, de kop is eraf, ja. Viel het mee? Nee, wat ook zenuwen. Echt een beetje spanning. En als de eerste shot op gaat, dan weet ik hoe ik zit. En dan gewoon ik gewoon weer. Wie is het zo met de omstandigheden? Is het weer een beetje behuurlijk? Ja, het wijnt een beetje, maar verder als het weer is wel redelijk. Het is druk en dat is het voornaamste. Wie hebt toch nou veel bereid de afgelopen week? Nou, we hebben nog 2 dagen hebben geoefend. En het ging lekker, gezellig. Geslagen worden, lekker putje bier drinken. En dan gaan we door. Dus er is wel een kansje dat je misschien gaat winnen vandaag. Ja, ik denk dat via met de Suds en Shutters in en de vereniging wordt achtergezet. Veel gaan ervoor. Ja, Stamprooi het gemis. Ja, ik heb gemist, ja. Weet je ook wie dat kent? Zenuwen, wind? Zenuwen, spanning. Maar je had wel genoeg geoefend, heb ik begrepen. Ja, 2 keer deze week. En dat mocht niet baten, hè. En wat gaat je nou doen? Ik ga even kijken naar het einde. Ik loop nog trusten door die man. Dat lukt wel met een vaatbeer. Ja, vaatbeer niet, maar een paar putjes beer zo, dat lukt wel. En volgend jaar weer opnieuw proberen. Als ze mij nog willen, wel, ja. Wat ging er precies mis? Ja, wat ging er mis? De wind, ja, de tweede, dat kreeg het al niet in, zat ik in zelf. En toen kwam die in, de laatste, nou, men had hem er zo fijn in. Ik dacht, shit man, hè. Mis. Wat precies gebeurde, ik weet niet. Ging het wel neven of erover? Of... Ja, dat heb ik zelf niet gezien. Maar ik denk dat eigenlijk wat zo naar voren is gekomen. Het zussen als niet, hè. Maar je werd toch gezien als een van de grote kanshebbers, had ik begrepen. Ja, wie ze zeggen wel, bij zelf denken dat niet, maar wie ze zeggen wel. Maar ja, het is voorbij, hè. Had je niet stiekem gedacht dat je toch heel iets zou komen? Dat wel, dat had ik ook gedacht. Oh, ik had gehoopt in ieder geval deze 4 runden al door te komen. En dan zien we wat wie het verder lukt. Maar
Het is niet zo mooi gewoon. Attentie voor de tussenstand na 1 kamer. Het is geluk, hè? Jawel, en we zijn er ook wel blij mee. Opgelucht. Jawel. Jawel, ik wil ook altijd geen zitten, maar het maakt niks goed. Ik ben ook altijd blij als het weer afgelopen is. Daar ben ik eerlijk in. Je ziet je nou niet heel nerveus bij zo'n OLS? Nou, het is wat anders zitten als normaal op een kampioenschap of op wat van een wedstrijd. Het geeft iets extra's. Die 3 letters die doen al heel veel emotie brengen die met en ook spanning. Maar is het nou dan ook extra moeilijk? Nu is het extra moeilijk vanwege de behoorlijk harde wind. Het waait behoorlijk uur. En dan moest echt wachten en geduld betrachten van wanneer staat de boom stil en wanneer kunnen we richten en zitten. En daar heb ik ook goed voor geoefend. Toch, ja, voor wie kent ze die niet tegen beoefenen, maar we hebben wel redelijk geoefend, ja. Het is geluk, hè? Die eerste 4 rondes overleefd. Ja, het is geluk. Gelukkig wel. Ja, het is moeilijk zitten noemen de wind. Hè. Dat is concentratie opbrengen. Dat is nu eerst te vereisen. Vorig jaar is het je tweede geworden, hè? Ja. Wat dit jaar als gevraagd nemen? Nou, we proberen 1 plaatsje te stijgen. En als het lukt, dan moeten we nog even afwachten. Ik heb hier net dat er nog een stuk of 8 in zitten, dus het begint aardig te krimpen. Heb je ook goed concurrenten op het oog? Nou, weet ik niet. Ik denk dat ze meer naar Oost kijken dan voor naar Anger. Ik heb dus geen concurrent. En wat gaat je nou doen? Nu gaan we lekker lesje bier drinken. Ja, je ziet erdoor, hè? Je ziet erdoor. Jawel, dank je. We moeten wel, hè, want meester Kremers en Boudewijn Baans die staan daarboven in de hemel te kijken naar ons. Zit je een beetje opgelucht? Jawel, jawel. Het is moeilijk schieten vandaag, hè? Moeilijk. Het is heel veel wind en de regen daarbij, met de bril op, is al heel moeilijk. Maar ik heb het gered. Jawel, en we gaan nog weer. Hoop het ook. Hoe gaat het nog voorbereiden? Gaat je eventjes naar de feesttent? Nu gaan we naar de feest en dan ga je een pot bier drinken. Dat helpen we altijd. Natuurlijk, dat maakt je rustig. Succes. Dank je. Hier zit een brand. Hier zit een brand. Ik zeg wel, dat is 4-3. Er zijn er nog 7 over, dus dat wordt vroeg toes vanavond. Nou, dat kan ze niet zeggen. Ik heb wel eens meegemaakt dat er tot en met zondag doorgeschoten is. En toen waren er rond deze tijd nog maar 3. En toen is de hele middag met 3 deuren geschoten. Eén mis op het eind en toen zien we zondag terug door moeten gaan. Dus voorspellen kan ze niet, maar de wind en de zon nou, af en toe, die maakt het schieten lastig. En, dus ik verwacht wel dat we vandaag klaarkomen. Nou, er zijn er nog 7 over. Wie van die 7 is nou de grote favoriet? Nou ja, we zien met 17 Nederlands-Limburgse en 4 Belgisch-Limburgse bureaus. Dan zien we maar 2 Belgische aangevallen. Dus die Belgen zien werk mooier dit jaar. De
is nog maar één Sint-Sebastianus over en dat is Huibrechts-Liel. En de vrezen veer, en veer denk ik dan aan Nederlands-Limburg, maar ook Maasmechelen 2. Zeer attente shotties die kunnen zitten op die kleine bulkjes van 1-1. Maar we rijken het toch eigenlijk ook op de Nederlandse Limburgers. En dan denk ik aan Balder die zich goed zuiten. Ik denk aan Lummerik die het voortreffelijk deed. Ubersberg, nou ja, misschien zat ik heel even nog in Neetneuk, misschien weer Tius, goed gesproken. Ja, en dan niet te vergeten Reuver, dankjewel tot de 6. Dit vorig jaar tweede, dus die kennen nog maar één keer beter. En dat is het OLS winnen, de naar Reuver winnen. En ik wilde altijd alvast zeggen, als Tingen winnen, ongelooflijk feest. Schitterend. We gaan vanavond naar Reuver. Op naar de Reuver. Als je wilt worden, dan is het pakken. Het is toch een passage, ja. Het is jammer. Niks is zo gebeurd. Kom. Door. Gewoon door. Jongens, niet weglopen, hè? Niet weg, hè? Ja, dat is de bemiggende hoogte. Dus Lummerik, Sint-Salvius, de heiligheid. Ja, de martelaar mag ik wel zeggen, want... jongens, niks is er ook gebeurd. Dus ik werd een shirt over. Ja, dit is het eerste weer opzet. Aan de ene kant, We waren er dichtbij. We waren er dichtbij, joh. Maar ja, ene moet het zien, hè. De zenuwen? Nou, de zenuwen niet. Ik denk dat de wind is. De eerste shirt voor mij was ook niet 100% zuiver. En ik kan misschien een beetje zenuwen, maar ik denk dat de wind ook een grote rol speelt, dit shit. Ik heb ik voor 200% ingezet, maar ja, het mag niet baten. Zit je toch tevreden over het resultaat? Ik ben dik tevreden over het resultaat. We zijn al tevreden eigenlijk. Wie we de vorige week 4 vriendjes hebben geschoten en aan terug mogen gekomen. En wat we nu gepresteerd hebben, dat hebben we in 20 jaar nog niet gepresteerd. Ik ben dik tevreden over de shutters en ook over mezelf ook. En ook de shutterie die gans achter me zit. Dus volgend jaar nog beter? We hopen volgend jaar weer eraan te beginnen en wat dan komt wel, hè. De sfeer gelukt, hè? Ja, dank u wel. Wat is het geheim? Rustig blijven. Heel rustig. We zijn alle 6 heel rustig. Het is heel onmenselijk als je ziet dat er iemand niet nerveus is. Dat houdt je ook vol de rest van de dag? Proberen, hè. Het is een klein beetje maar, hè. En als dat lukt, gaan jullie winnen? Natuurlijk. Als we proberen, dan proberen we hem terug in Kinrooi te houden, hè. In een deelgemeente van de gemeente Kinrooi, Molenbeersel. En het zou voor ons de eerste keer zijn dat we malen. Ik heb de bonnet. Die jou, hè? Gewoon op de rug. Goed geregeld. Bert, proficiat. Leider zien er nog veel over, wie gaat het weren? Heb ze zo'n glazen bol voor mij, dan kan ik een struffer vrieven en gaat er ook eruit laten komen en zo voor het weten. Het leuke van het OLS is dat dat dus niet te voorspellen is. Kijk, we kennen dat doen we ook in alle beschouwingen, we gaan dat allemaal na. Wat zijn de schietprestaties van die shutterie geweest? Wie hebben ze de afgelopen seizoenen geschoten? Wie oud is de gemiddelde leeftijd? Want dat speelt ook niks een rol. Oude, ervaren shutters zullen minder last van zenuwen hebben als de jonge debutanten. Als je bijvoorbeeld Boulder kijkt, er zit toch een hele jonge jong in die voor de eerste keer op een OLS shut. Moest ik afvragen of dit bestand is tegen de druk. Aan de andere kant, het Boulder ook. De kampioen daarbij de Limburger met het individuele skaten. Die weer zorgt voor een rustige sfeer, een rustige ambiance. Dat skate-team gewoon op een normale manier kan skaten. En ik wil daarmee zeggen, het is niet te voorspellen. We hebben er nog 2 Belgen, 2 Nederlands-Limburgse. Groot Beersel, daar kent ze van zeggen, nou die zitten boven hun macht te skaten. Gezien wat ze eerder dit seizoen en eerdere seizoenen gepresenteerd hebben, zitten die op een onverwachte plaats bij die eerste veer. De maaksters verwachten dat die als eerste zullen afhaken. Baarlo en Reuver, dat zijn gladianussen, die skaten desnoods nog uren door. En datzelfde geldt voor Huibrechts-Liel. Die kennen, dat zijn echt zeer ervaren shutters. Ook het team heeft zich goed gepakt. Ik sta al de ganse tijd bij. En de afloop is dus heel ongewis. Er hoeft maar 1 windvlaag te komen. Of wat strak bij Maasmechelen 2 gebeurde, is dat ene per ongeluk aan de trekker komt. Terwijl er helemaal nog niet wil zitten. Ongeluk in een klein huisje. En dan is het dus gebeurd. Ik heb begrepen dat ze nou de bulkjes kleiner hebben gemaakt.
Dat klopt. Er komen nu op de herk met bulkers van eind bij eind. Dat hebben we vorige week aangekondigd. Toen wisten we dat er 22 over waren. Toen hebben we gezegd dat morgen kavelen met de grotere. En na de pauzesmiddags beginnen we met de kleintjes. Maar dat heb je nog nooit eerder uitgeprobeerd, dus het kan best dat het nou zo afgelopen is. Ja, dat zou je best kennen, maar dan denk ik niet dat het aan de kleine bulkers leert. Want daar hebben ze allemaal deze week op geoefend. Bij hun eigen verenigingen. Maar dat het met name dan aan de wind zal liggen. Je ziet bij de laatste veer, het gaat er dadelijk om spannen, hè? Nu gaat de langste erbij, joh. Als er nog 4 of 3 euro zijn, dan weer de zenuwen, tenminste bij verschillende weer, dan een beetje de baas. Hè. Hoe zit dat bij jou? Veld reuze met. Ik heb door al mijn jaren ervaring hier, moet ik zeggen, de veld reuze mee. Maar nou hebben ze wel de bulkers kleiner gemaakt. Is het niet moeilijker, denk je? Nou, weet ik niet. Het is misschien met de wind wel, maar met toeschieten, het projectiel wat ze daar schiet, dat is even goed. Er gaan 4 puntjes op één kogel. Dus de trefkrans blijft eigenlijk hetzelfde. Hè. Heb je er wel goed op geoefend op de kleinere bulkers? Voor hebben we er goed op geoefend, ja. En het gaat er zich nu om dat ze goede ogen hebben en rustig. Hè. Dus schieten is rust, anders is dat niks. Maar dan denk je wat dat het lukt met die kleinere bulkers? Dat weet ik echt niet. In de lotterie is het nu, ze zien moeilijk, maar we hebben geoefend in Boulder. En toen ging het, dus eigenlijk moet het nu ook gewoon. Dus je zet gewoon door en gaat gewoon binnen? We doen ons best, we doen ons best. Het is gedaan, hè? Is het de wind of de zenuwen? De wind, denk ik. Ja, de wind, ja. Dat komt zo. Ik heb er toch niks aan doen. Het was moeilijk schieten vandaag. Ja, zeer moeilijk. Je bent tevreden over het resultaat? Jazeker. En nu? Hoe? En nu, wat gaat hij nu doen? Goed pintje drinken, hè. Nou ga je het erom, hè? Boulder of Ruiver? Ja, naar Limburg, hè. Dus dat is ook de bedoeling een beetje geweest. Maar je ziet net als vorig jaar bij de laatste 2 nou, is het niet een beetje raar gevuld? Ja, toch wel, ja. Even afwachten wie nog verder gaat, hè. We hebben van tevoren gezegd, als we 1 plaats beter kunnen halen, zien we blij zat. Nou, dat kan nog altijd. Maar komen nou weer een beetje die angsten naar boven van, oh jee, een van ons 2 moet nog gaan missen? Ja, dat risico zit er gewoon in. En daar zal een van ons 2 moeten missen dadelijk, maar dus afwachten weer, hè. Want vorig jaar was Ruiver het, dit jaar niet meer, hoop ik. Ik hoop dat we dit jaar niet alles goed daar blijven. Als dat eens kan, dan zien we heel blij. Ja, maar ja, Boulder schiet ook goed, hè, zeggen ze dus. Het is wel een beetje een ongelukkig moment om zo hard te regenen, hè? Inderdaad, dat is een groot moment. We vlogen net goed in de race, dus het is alleen jammer. De drivers zijn op het punt om te winnen, heb ik begrepen. We staan op het punt om te winnen, maar dan moeten we allemaal ons eerste bulken afdoen en dan hebben we hem. Maar helaas, het weer speelt parten. Denk je dat er nou de concentratie verbroken wordt? Nou, dat geloof ik niet. Ik geloof niet dat ik denk dat eerder die concentratie een beetje opsterkt. Dat geloof ik wel, maar niet dat het nodig wordt. Dat hier geloof ik helemaal niet. Jullie kunnen dat. Zij proficiat, hè? Dank je. Gefeliciteerd! Dat mag toch een keer gebeuren? Jee! Goed, ja. Ik heb hem, hè? We hebben hem, ja. Maar dan moeten we nog steeds met het rondje komen. Ja, dat is een zorg voor later. Hè. Dankjewel. Dus Umke, wat terug naar Nederland, Limburg. Dank je. Ja, daar zitten we dat ding te kijken.
met de gemeente Beersel bereikt volgend jaar in 1999 de laatste van de eeuw het OLS 99 te organiseren. Dat is toch ook een andere burgemeester natuurlijk, dat heb ik al 4 jaar gezegd, alle burgers. Maar je moet nog echt burgemeester leren en ik heb jou gedaan! Wat een geweldig moment, Siever. Dit is geweldig, dat had ik eigenlijk niet omgegeven. Dat die mensen zo mitleven hier bij Heuvel. Ik vind het fantastisch. En is het nog allemaal weerd geweest, alle spanning? Oh, die is nu allemaal weg, hè. Wie dicht er weinig heb gehad, maar nu is alles er weg. Ik heb nu nog maar 1 dorst. Komt lekker feesten? Ja, wat. Van mij kan er prachtig feesten, maar niet bang. Van morgen vroeg? Oh, morgen vroeg niet, morgen begint weer niet een dag, hè. Maar ik zal deze week wel al over stiets in dingen. Maar dat moet kennen, hè, weet je.